In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 zijn we vandaag in Beringen bij EcoWood Houses. EcoWood Houses doet mee in de categorie Circulaire Changemaking. Hartelijk dank om ons hier in Beringen te ontvangen. Zou u kort uzelf en het bedrijf kunnen voorstellen? Ja, zeker. Ik ben Maurits van der Woude. Ik ben commercieel directeur bij EcoWood Houses. En wij zijn producent van biobased circulaire hout-skeletbouwwoningen. Oké, en wat houdt het in, circulaire skeletbouw? Circulaire skeletbouw houdt in dat wij allerlei bouwelementen maken van hout en daarmee maken we op de bouwplaats woningen. En circulair houdt in dat alles wat je hier ziet is ook weer uit elkaar te halen. Dus wij bouwen op de bouwplaats met een droge bouwmethode, dus alles is geschroefd. Dus als je over 100 jaar of later je woning uit elkaar wilt halen, dan kun je het weer terugbrengen tot de elementen die je hier ziet. Wij zijn zelf STIP gecertificeerd en dat betekent dat wij alleen maar gecertificeerd hout mogen gebruiken. Waarom ondernemen jullie op dit gebied? Circulair wil ik dan zeggen, hè? Waarom niet de traditionele? Wat is jullie filosofie of wat is jullie drive om zo te ondernemen? Nou ja, dat heeft ermee te maken dat het klimaat verandert, zoals we allemaal wel weten. En de bouw is een hele belangrijke factor in die klimaatverandering. Is goed voor bijna 40% van de CO2-uitstoot, industrieel gezien in Nederland. Dus als we willen bouwen en de woningopgave die we in Nederland hebben willen oplossen, ja, dan zullen we anders moeten gaan bouwen. Dat betekent met andere materialen en circulair. Dus niet meer met steen. Nee. Is Nederland daar al klaar voor? Anders gezegd, is de gemiddelde Nederlander, accepteert hij al houtbouw? De gemiddelde Nederlander accepteert zeker houtbouw. De bewoners van de huizen die wij tot op heden hebben gemaakt, die zijn heel erg tevreden over het woonklimaat. En dat betekent dat die woningen super energiezuinig zijn. Dus de gemiddelde Nederlander is er klaar voor. Ziet u nog andere uitdagingen, dat u zegt van daar lopen we nog tegenaan? Ja, zeker. Waar we veel tegenaan lopen is dat de uitvragen die worden gedaan voor woningbouwprojecten, dat die toch vaak nog wel neigen naar een uitvraag waar ook de traditionele aannemer aan mee kan doen. Dus de regelgeving blijft een klein beetje achter bij de innovatiekracht van de markt. En de overheid heeft hoge ambities, maar zou de regelgeving daar ook eigenlijk wat sneller op aan moeten passen. Ja. Veel succes in de toekomst. Dankjewel.